Pompenleverancier Van Hek uit Noordwouden maakt meer pompen komen litten naar Ingeloon. Jo het weer de crisis oer is, doet op een Nijlaan onder wetter roen. Van Hek is in Bridgewater Somerset om het helpen het wetter onder controle te krijgen. Maar door de storm en de onhoudende Rijn komt het wetter heel dit hegen. Van Hek had nou 13 pompen aan het werk in Ingeloon en er komen morgen 6 extra pompen bij. Nou, het waterniveau blijft stijgen. Ze zijn nou eigenlijk op een akker een soort van nooddijk aan het bouwen om te voorkomen dat Bridgewater de stad zelf langzaam overstroomt. Maar ook de gemalen eigenlijk en de tijdelijke pompen die langs de rivier staan en pompen op het moment, lopen het risico dat ze onder water komen te staan en dus uitgaan. Dan moet eigenlijk morgen de eerste pompen meteen draaien. De eerste komen vannacht en de rest kunnen we hier even gebruiken van een andere locatie. En dan gaan we weer door aanvoeren. Premier Cameron van Groot-Brittannië had meer Nederlandse zaakkundigen vregen te helpen bij de oerstremings.